Dag jongens en meisjes. Klus, die wou vliegen, hè. Maar ja, kabouters kunnen niet vliegen, dat weten we nu wel al. En mensen kunnen eigenlijk ook niet vliegen, tenzij ze bijvoorbeeld in een vliegtuig zitten, of in een helikopter, of misschien als ze in een raket zitten. Ik heb een idee. Wij gaan een raket knutselen. Daarvoor heb je papiertjes nodig. Twee kleurtjes. Je mag zelf de kleurtjes kiezen. Dat maakt niet uit als het maar twee verschillende zijn. En je vraagt aan mama of papa om er vierkantjes van te knippen. En dan heb je ook nog een beetje lijm nodig. En dan mag je die vierkantjes opkleven op jouw blaadje. Dus dan is het open doen. Zo. Kijk, en dan kleef je die vierkantjes op, maar niet zomaar eender waar, maar we gaan ze afwisselend opkleven. Ik heb nu oranje en paars, dan is het ook afwisselend, oranje en paars. Je maakt twee rijtjes. Eerst begin ik onderaan met oranje, daarboven een beetje een paars vierkantje. Terug oranje, opnieuw paars, oops. En terug oranje natuurlijk, voilà, deze krult een beetje om en dan heb ik al mijn eerste rijtje vol, maar ik moet ook mijn tweede rij nog maken natuurlijk. Ik was daar al begonnen met paars, dan moet ik daar nu nog even oranje op doen. Voilà. En opnieuw paars. Ziezo. En natuurlijk na paars terug. Ja, oranje. Ik had hier nog een beetje dat ernaast was. En terug. Paars. Ziezo. En nog een kleintje oranje. Voilà. En dan heb ik al iets dat al begint te lijken op een raket. Kijk, dan heb je voor beneden nog de voetjes van de raket nodig. Zo. Zo. En de tweede kant ook. Zo. En ook voor bovenaan. Nog twee stukjes. Dat zijn eigenlijk driehoekjes. Hè? Dus dan moet je zo'n vierkantje gewoon nog eens in twee knippen. Voilà. Dan zijn we er bijna. Ziezo. En dan hebben we zo onze eigen raket geknutseld. Heel belangrijk, elke keer afwisselend jouw twee kleurtjes. Dus als je bijvoorbeeld dan geel en rood hebt, dan heb je eerst geel, rood, geel, rood, geel, rood. En zo is de bedoeling om altijd afwisselend jouw papiertjes op te kleven. Goed, ik ben al nieuwsgierig naar jullie raketten. Veel plezier ermee. Dag.